Het dorpshuis in Ier zit vol met pakers, beppers en bijen van CBS de Gering. Want het is juist een speciale dag. Namelijk Pannenkoekendag. Alle memmen van Squallen, die haar vader de pannenkoeken bakken west thuis. En die haar ze al weer bij ons bracht strakjes. net alleen nog op Nationale Pannenkoekendag worden er volop pannenkoeken eten. Pannenkoeken binnen altijd lekker en daarom wordt er ook wel eens thuis wat bakt. Ja, thuis heel vaak, dan bak ik ze zelf weg. En we pakken meppen soms. Nou, wij meisjes thuis en dan komen mijn pakken meppen gewoon best wel vaak bij pannenkoeken eten. En mijn paken had mij dus zien, want dat vind mijn paken lekker. Maar die oren vind mijn paken net zo lekker. Ik vind er zonder niks om, er zit geen smaak aan, vind ik. En mijn krenten vind ik zit mooi lekkere smaak aan. Maar wat nou als de krenten pannenkoeken trouwens net wien? Ja, dan liep ze stingen, denk ik. Ja, de pannenkoeken weer heerlijk en ze vind ik heel gezellig. En ik jij alleen maar gewoon prachtig. Ik denk wel dat het een groot succes is. De pannenkoeken kunnen dus voor gezellig iets zwaartje, maar wat er op een pannenkoek zit is echt net onbelangrijk. Gelukkig is er voor elk wat wils. Mijn lekkere pannenkoek is altijd maar spek en een beetje scherp. Poedersuiker en stroop. Eerst had ik mijn dikspek. En ik maak ook trouwens wel, hoe heet die horen denken, die krijgen thuis en ook wel met siepels en cheese. Ja, die winnen net. Dit zijn naturale, maar die ben ik best. Hopen we dat volgend jaar de Squallen weer dit organiseert? Ja, dat hoop ik al. En dan komen we weer.